ik ben Michelle en vandaag laat ik jullie een toffe fishtail braid zien. Leuk voor als je bijvoorbeeld naar een festival gaat. Voor deze look gebruik ik de L'Oréal Stylista Braid Milk. De Braid Milk zorgt voor grip en glans voor stevige vlechten. Verdeel het op de kant die je gaat vlechten, van de lengte tot aan de punten. Pak een pluk en verdeel deze in twee delen. Start met de vissengraat. Dit doe je door aan de buitenkant een plukje weg te pakken en deze over de pluk heen te laten vallen en aan de binnenkant van de andere pluk vast te maken. Dit doe je aan beide kanten. Let op, zorg dat je deze strak vlecht. Aan het einde van de vlecht maken we hem pas losser. Maak vervolgens je vlecht vast met een elastiekje. Ik pak nu een nieuwe pluk links onder mijn vissengraat. Met deze pluk maak ik nogmaals een vissengraatvlecht. Ook deze duw ik wat losser en maak ik uiteindelijk vast met een elastiekje. Ik pak nu mijn eerste vissengraatvlecht. Haal deze naar achter toe en zet hem vast net iets onder mijn kruin. Ik zorg ervoor dat ik genoeg haar overhoud, zodat mijn speldje niet zichtbaar is. Om het feestelijk te maken, voeg ik wat kleur toe. Hiervoor gebruik ik de Colorista Hair Makeup, Metallic Blue Hair. Om ervoor te zorgen dat mijn kleding niet vies wordt, pak ik een handdoek en zet deze vast met een klemmetje. Kies wat plukken van ongeveer 1 centimeter en kleur deze in met de haarmake-up. Smeer het vanaf halverwege je pluk tot aan je punt. Voor een mooie overloop wrijf ik met 2 vingers mijn pluk omhoog. Op deze manier wordt de kleur mooi verdeeld over het haar. Zorg ervoor dat je voor je verder gaat je handen even schoonmaakt. Ik föhn mijn haar zodat de kleur extra snel indroogt. Ik borstel mijn haar uit en maak deze look af met een ronde föhnborstel. Kijk voor meer leuke haartutorials op de blog van Kruidvat.